Zeg ik, elke keer als wij elkaar de laatste tijd spreken, is het fantastisch mooi weer. Ja, het zonnetje schijnt altijd. Ja, laatst natuurlijk bij Tros Muziekfeest. En nu hier weer. Ik heb hier vorig jaar ook gestaan in Gaam. En toen was het ook heel heet en nu weer. Dus ja, gezellig. En hoe komt dat? Ben je dat zonnetje in huis aan het worden? Ja, thuis wel, maar meestal erbuiten niet. Ja, gewoon toeval. Maar ja, de hele week is het al warm. En, maar gelukkig is het druk, de hele plein staat vol en de mensen doen lekker mee. Dus dat hoort er wel bij. En nu een jaar of 4 ben ik echt professioneel bezig. En de laatste jaren gaat heel erg goed. De liedjes worden meegezongen en ja, de boekingen gaan heel erg goed. En ja, ik word nu echt geboekt om een liedje. En vroeger was het echt omdat ik leuke liedjes zong. En nu echt om de eigen liedjes. En als de mensen dat ook nog eens meezingen, ja, dat is voor mij altijd een droom geweest. En die komt nu wel steeds meer uit. Ja, er ligt alweer een nieuw liedje klaar. En die komt over 2 maanden ongeveer uit, want Dans doet het nog heel goed. Die staat bij Radio NL en TV Oranje op nummer 3 in de top 30. Dus ja, ik denk voor mezelf dat het het beste liedje tot nu toe gaat worden. Wat er nu uit gaat komen, dat is ja, heel dansbaar, maar echt wel weer wat nieuws. Nu hebben we echt een liedje gemaakt zonder accordeon, met heel veel trompetten. En, maar ik vind nogmaals, ik vind het echt een heel gaaf liedje. Nou, ik heb toevallig vandaag een filmpje geplaatst op Facebook. En 3 jaar geleden heb ik ooit een keer een gitaarles gehad. Heb ik nooit meer wat aan gedaan. En gisteren waren we een barbecue, begon ik opeens spontaan gitaar te spelen. En dat filmde mijn zusje en ik zette het vandaag op Facebook. En was iets van ja, 160 mensen vonden het leuk en iedereen ging reageren van dan moet je meer doen. Zullen we afspreken dat we gewoon over 2 maanden als we elkaar spreken met een nieuwe single, dat je dan ook gewoon gitaar kan spelen? Dat ik de gitaar meeneem. Ja, dat is een afspraak, die staat.